Hallo, ik ben Anthony Moussaba. Ik ben 19 jaar en ik ben de nieuwe speler van CELC Club Brugge. Ik ben nu verhuurd aan CELC Club Brugge. Dat is een goede stap voor mij, voor mijn ontwikkeling ook, want ik ben een jonge speler. Dus ik heb tijd nodig om me goed te ontwikkelen, een minuut te maken. Dus dan is CELC Club Brugge een geschikte stap voor mij. En daar ben ik ook zeker blij mee, dus ik heb er niet lang over hoeven te twijfelen. Mijn voornaamste kwaliteiten zijn dat ik rendement heb in mijn spel. Ik ben rechts en links buiten. Ik score veel goals, veel assisten. Dat is mijn kwaliteit. En voor de rest hou ik van dribbles, 1-op-1. Ik heb snelheid, ik ben tweebenig, zowel links en rechts. En ik heb flair in mijn spel. Dus dat zijn zeker de kwaliteiten die de fans en de club van mij gaan verwachten en moeten verwachten. Dus het gaat goed komen. Ik heb onderhand met Julian Biancon gesproken en Jonathan Panso. Ze hebben me verteld dat de club zoals ik al eerder heb gezegd, een ambitieuze groep is. Het is een groep, het is een club die jonge spelers graag wil ontwikkelen. Ze zijn echt voor jonge spelers. Ze hebben echt een goed project met de jonge spelers. En ook voor hun was het een goede stap voor, omdat ze zich nu ook goed hebben ontwikkeld. Zoals je ziet zijn ze nu klaargestroomd in Monaco. Dus, dat heeft laten zien dat ze hier een goede tijd hebben doorgebracht. En door hun uitleg toen ze dat me vertelden, had ik ook niet meer hoeven te twijfelen. En toen wist ik ook al hoe laat het voor mij was.